Era mitabisa boso, mitabisa eu diunang. Mitabisa boso tambe awor. Kra mitabay, boso no por boso no por bem. O mandamento no boso. Pa boso estima outro, e meus cosco estima boso. Boso tambe, mi discípulo. E boso tem amor pa outro. Amém. Nós lemos também, Hecho ng 1:8, Hecho de Apóstolo 8, teco Jesus. Etabisa. Mas boso lo recebi poder, o Espírito Santo biniriba boso. E boso lo também testigo na Jerusalém e na inteira Judeia e Samaria. E tena parte mais alejada do mundo. E ora que ela acaba de vista e costan aqui, ela vai tomar na chelo, maneira que não estava para mira, e o núbia aqui te fora na vista. Mientras que não estava fija na vista na chelo, segundo estava subi pai, até dois homens vestidos branco abim para a banda de não. Quem não também avisa, homem não de Galileia, para que você está para o na chelo, Jesus aqui, quem da awado tomar for de bolso na chelo, lo volve de mesma maneira que o bolso amere pai, chelo. Amém. Nesse momento, aqui, Romanang, nós vamos escutar a palavra de vida apresentada por nosso irmão Roosevelt. Nosso irmão vai falar conosco na holandês. É cercamente que nosso irmão que está holandês também por compreender mesora a emenda. Deus bendiga nosso irmão, o Espírito Santo guia nos maneira nós vamos escutar a palavra de Deus. Amém. Gezegende Sabbat, broers en zusters. Amen. Ik heet u allen die vandaag hier aanwezig is, van harte welkom in Gods bedehuis. Voor mij is het een groot genoegen om vandaag voor u te staan. Ik ben zeer blij dat de kerk vandaag vol is. Mijn preek van vandaag is: Jezus komt spoedig terug. Gelooft u, broers en zusters, in deze belofte? Amen. Ik lees u uit Psalm 121. Ik wil u vragen om uw Bijbel open te doen in Psalm 121. Broers en zusters, de psalmist zegt daar: ik hef mijn ogen op naar de hemel. Van waar zal mijn hulp komen? Mijn hulp is van de Heere, die de hemel en de aarde gemaakt heeft. Hij zal niet toelaten dat uw voet wankelt. Uw bewaarder van Israël sluimert, nog slaapt. De Heere is uw bewaarder. De Heere is uw schaduw aan uw rechterhand. De zon zal u des daags niet steken, noch de maan des nachts. De Heere zal u bewaren voor alle kwaad. Hij zal uw ziel bewaren. De Heere zal uw uitgang en uw ingang bewaren, van nu af aan tot in alle eeuwigheid. Mijn geliefden, de schriftlezing van vandaag wordt gevonden in Johannes 13, vers 33 tot 35. En in Handelingen 1,
vers 8 tot en met 11. In Johannes 13, vers 33 tot 35, is de meester aan het woord. En Jezus zegt daar, kinderkens, Niyunang, Yuchinang. Nog een kleine tijd ben ik bij u. Gij zult mij zoeken en gelijk ik de Joden gezegd heb, waar ik heen ga, kunt gij niet komen. Zo spreek ik thans tot u. Weet u, deze tekst, vers 33, doet me denken aan mijn moeder. Heeft u het niet gehad, hè? Dat wij als kinderen heel vervelend zijn en dat je moeder dan tegen je zegt van, nou, pas op. Als jullie zo doorgaan, ga ik weg. En jullie zullen mij zoeken. En jullie zullen mij niet kunnen vinden. Heeft u dat wel eens niet gehad, dat uw moeder boos werd? Nou, ik heb het vaker gehad, hè. Dat mijn moeder boos werd en dan werden we een beetje wakker. Weet u, want stel je voor dat mama weg zou gaan. Die liefdevolle vrouw die altijd ervoor zorgde dat wij te eten kregen. En dan werd ik lief. Jezus vervolgt in vers 34. Een nieuw gebod geef ik u, dat gij elkaar lief hebt. Gelijk ik u heb lief gehad. Dat gij ook elkaar lief hebt. In het 35 zegt Jezus. Hieraan zullen allen weten dat gij discipelen van mij zijt. Indien gij elkaar lief hebt. Handelingen 1, vers 8 tot 11, broers en zusters, geeft Paulus een prachtige weergave van het vertrek van Jezus Christus. Daar zegt de apostel Paulus, maar gij zult kracht ontvangen wanneer de Heilige Geest over u komt. En dat is wat Jezus Christus zegt. Hè? En Paulus, die schrijft op. Weet allemaal welke positie Paulus had bij het verkondigen van het evangelie, niet waar? En gij zult mijn getuigen zijn te Jeruzalem, en in geheel Judea en Samaria, en tot het uiterste der aarde. En nadat hij dit gesproken had, werd hij opgenomen, terwijl ze het zagen, en een wolk onttrok hen aan hun ogen. En toen zij naar de hemel staarden, terwijl hij heen voer, zie, 2 mannen in witte klederen stonden bij hen. Vers 11 zegt, die ook zeiden, Galileese mannen, wat staat gij daar en ziet naar de hemel? Deze Jezus die van u opgenomen is naar de hemel, zal op dezelfde wijze wederkomen als gij hem ten hemel hebt zien opvaren. Mijn geliefde broers en zusters, mijn preek van vandaag is verweven in 3 belangrijke Bijbelteksten. Johannes 13, vers 33 tot 35. Handelingen 1, vers 8 tot en met 11. En Johannes 14, vers 1 tot en met 3. We zien, broers en zusters, dat in Johannes 13, vers 33 tot 35, Jezus afscheid neemt van zijn discipelen. Terwijl in Handelingen 1, vers 8 tot en met 11, Paulus op zeer prachtige wijze vertelt hoe Jezus naar de hemel is gegaan. En dat daarbij, mijn geliefden, 2 engelen
aan de discipelen vertelde dat ze niet verdrietig hoefden te zijn. Want deze Jezus, onze Heer en Meester, zou op dezelfde wijze als hoe hij opsteeg naar de hemel terugkeren. Johannes 14, vers 1, vers 3. Johannes 14, vers 1 tot 3. Zegt iets prachtig. Daar zegt Johannes dat Jezus zegt aan zijn discipelen voordat hij weggaat. Jezus zegt, uw hart wordt niet ontroerd. Jezus zegt van, wees niet verdrietig. Weet u, gij gelooft in God. En dan zegt hij van, nou, maar waarom heeft Jezus Christus aan zijn discipelen die vraag gesteld? Gij gelooft in God. Geloof ook in mij. Nou, de Farizeeërs en de Joden, die geloofden niet in God. Ze geloofden niet dat Jezus Christus de Zoon van God was. En Jezus moest ervan overtuigd zijn dat zijn discipelen in hem geloofden. En hij zei van, in het huis van mijn vader zijn vele woningen, anders zou ik het u niet gezegd hebben. Want, zegt Jezus, ik ga heen om u een plaats voor te bereiden. En wanneer ik heen gegaan ben en u een plaats voorbereid heb, kom ik weder. En ik zal u tot mij nemen waar ik ook ben. Mijn geliefden, Jezus komt spoedig terug. Gelooft u in zijn geloften? Het vertrek zoals omschreven in Johannes 13, vers 33 tot 35. In Handelingen 1, vers 8 tot en met 11, broers en zusters, had pijnlijke en ernstige gevolgen voor de nog 11 discipelen. Weet je, Judas was afgevallen, die had zichzelf opgehangen, omdat hij Jezus had verraden. En er waren nog 11 discipels over. Maar Jezus moest weg, broers en zusters. Na 3 jaren met deze discipelen te hebben omgebracht, moest de meester weg. En de discipelen hadden het heel moeilijk. Ze moesten alleen verder zonder de meester, geliefden. We komen daarop terug. Maar feit is, broers en zusters, dat Johannes 13, vers 33 tot 35 duidelijk aan de discipelen vertelden wat ze moesten doen. In de afwezigheid van de meester. Ze moesten liefde hebben onder elkaar. Zodat anderen konden zien dat ze kinderen waren. Nog beter, volgeling waren van Jezus. De discipelen, mijn geliefde broers en zusters, moesten het evangelie van Jezus Christus verkondigen. En dan pas zou de meester terugkeren. Wederkomst betekent dat je terugkomt, niet waar? Je moet iemand eerst verlaten hebben voordat je kan spreken over terugkeren. Jezus zei tegen zijn discipelen, kinderkens, in Johannes 13 vers 33, kinderkens, nog een korte tijd. Legt u dat accent op korte tijd? Ben ik nog bij u? U zult mij zoeken, maar u zult mij niet vinden. Waar ik heen ga, kunt u niet komen.
Dat zeg ik u vandaag, zegt Jezus. Mijn geliefde broers en zusters, kunt u zich voorstellen wat dat voor de discipelen betekende? De meester, die met hun had samengewandeld 3 jaar lang, zegt tegen hun dat ze niet met hem konden meegaan. Ik kan me voorstellen, broers en zusters, dat de discipelen het op dat ogenblik uitschreeuwden van pijn en verdriet. Kunt u zich voorstellen, het verhaal dat ik u zeg dat mijn moeder uiteindelijk toch weggaat? Of de vader die voor een oorlogmissie vertrekt en tegen zijn kinderen zegt: kinderen, doe shinang. Meteen kubai. Kun je dat voorstellen? Wat er met de discipel gebeurde? Ze waren afhankelijk, broers en zusters, van de meester. Ze waren getuigen geweest van het feit dat Jezus Christus liefdevol met de armen omgaan. Ze waren ervan getuigen dat Jezus hulp bood aan de verschoppelingen in de samenleving. Ze waren getuigen ervan dat Jezus de Joden confronteerde. De schriftgeleerden confronteerden met hun verkeerde samenvatting van de Bijbel. Mijn geliefde broers en zusters, de discipelen konden rekenen op de bescherming van de meester. En bovenal, zij waren getuigen van het lijden, het sterven en de opstanding uit de doden van Jezus Christus. De discipelen vroegen zich echt af wat ze gemist hadden in die 3 jaar. Wat hadden ze gemist op het moment dat ze met de meester waren en dat de meester nu tegen hun zei dat hij zou vertrekken? Laten we bidden. Onze Vader in de hemel zijt, schepper van hemel en aarde, wilt gij ons op deze prachtige Sabbatochtend zelf onderwijzen? Wilt gij met de lippen van die dienstknecht zijn, zodat hij alleen de woorden mag spreken die afkomstig zijn van u? Vader, wij verwachten u spoedig. Help ons dat we de juiste voorbereidingen maken. Om Jezus wil vragen wij u dit. Amen. Mijn geliefden, ik vertrok als 19 jaar. Met mijn 19 jaar uit Suriname. In het jaar 1978. We waren niet rijk, hè, maar we waren een gelukkig gezin naar omstandigheden. En reeds op mijn jonge leeftijd zorgde ik voor mijn broertjes en zusjes. Ik was de oudste van het gezin. En ik kan me nog herinneren welk hartverscheurende tafereel het was. Toen ik op die dag van huis vertrok. Het brak mijn hart om te mogen zien hoe verdrietig mijn broertjes en mijn zusjes waren. Ze renden achter die auto en ze schreeuwden: Johnny, Johnny, waar verlaat je ons? En ik zag mijn broertje vallen op de grond, weet u. En terwijl er maar een paar mensen in de auto waren. Mijn moeder was een van de gelukkigen, want ja, rijk waren we niet. Niet iedereen kon naar het luchthaven. Zag ik mijn moeder huilen. Weet je, ze huilde de hele tijd. En ze mompelde. Weet je, het was verschrikkelijk. Na 45 jaar, 46 jaar, is het nog steeds een trauma voor mij. Weet je, maar ik moest vertrekken. En moeder zei tegen mij, Johnny, zei ze, je moet gaan. Je moet gaan als Jozef naar Egypte om een plaats voor te bereiden voor de familie. Weet u? En mijn moeder zei nog, we zullen elkaar zien, Johnny, weet u? Weet u wat dat betekent als 19-jarige?
Het waren geen mooie woorden, hè? En mijn broertjes en mijn zusjes, die vonden het niet geweldig. Ze vonden mij een verrader. Want, ja, waren ze niet aardig voor hun broer? Weet u? Ze gaven mij het beste. We hadden een plantage en elke keer als ik uit school kwam, hadden ze de beste vruchten voorbereid. Maar ik moest gaan. En ik zag mijn moeder nog huilen, terwijl ik namelijk de trap binnenging van het vliegtuig. Kunt u dat begrijpen, hoe de discipelen het voelden? De meesten zeiden, waar ik ga, kunnen jullie niet gaan. Maar misschien waren de discipelen ook niet klaar om mee te gaan met de meester. De meester moest vertrekken, broers en zusters. En vandaar dat hij zei van, ik ga heen, in Johannes 14 vers 1 tot en met 3. Ik ga heen om u een plaats voor te bereiden. En als ik heen gegaan ben en u een plaats voorbereid heb, kom ik terug om u mee te nemen waar ik ben. Nou, dat had ik mijn broers en mijn zusjes ook beloofd. En mijn vader en mijn moeder. Zoveel hield ik van hun. Uiteindelijk heb ik 90% van de familie naar Nederland gebracht. De discipelen, broers en zusters, die keken reikhalzend uit naar de dag van de meester. Op het moment dat de meester vertrok, verwachten ze hem weer de volgende dag. En Petrus schrijft in 2 Petrus 3, vers 9 tot en met 10. De Heer taamt niet met de beloften, ook al zijn er die aan talmen denken. Maar hij is langmoedig jegens u, daar hij niet wil dat sommigen verloren gaan, doch dat allen het eeuwig leven hebben. Maar Petrus zegt ook, mijn geliefden, in 2 Petrus 3 vers 10. Maar de dag des Heeren zal komen als een dief. Op die dag zullen de hemelen met gedruis voorbij vergaan. En de elementen door vuur vergaan. En de aarde en de werken daarop zullen gevonden worden. De Heere zal voordat hij komt onze werken vinden. De werken van u en ik die verborgen zijn, zullen met vuur vergaan. Dus dat betekent dat wij die op de Heere wachten, klaar moeten zijn met een rein hart. Mijn geliefden, de tijd is snel voorbij gegaan. Ruim 2000 jaren sinds de meester deze wereld verliet. En hij, zijn discipelen in Johannes 14 vers 1 tot en met 3, de belofte deed dat hij zou terugkeren om ze mee te nemen. Mijn geliefde broers en zusters, dat was namelijk de overtuiging dat Jezus terug zou komen. Waarom zijn discipelen het evangelie boodschap gingen verkondigen. Zij hadden hun leven gegeven daarvoor. Alleen maar Johannes, die verbannen was op Patmos, is niet omgekomen bij het brengen van het evangelie. En ze waren niet bang. Want de meester zei tegen hun dat een van de voorwaarden waarmee hij terug zou komen, is als zij, het evangelie zouden brengen. Jezus waakt voor ons, mijn geliefden. In ons angst en lijden waakt hij over ons in de hemel. Hij zorgt dat we beschermd zijn. Maar tegelijkertijd kent hij onze zwakheden.
Hij houdt ook rekening met onze menselijke natuur. Jezus pleit in de hemel voor ons, mijn geliefden. Hij is voortdurend met God in gesprek over de zonden die wij hier doen. Hij houdt van ons. Jezus is als een hoge priester bezig in de hemel een plaats voor ons voor te bereiden. Paulus zegt in Romeinen 1, vers 16 tot 17. Want ik schaam me het evangelie niet. Want het is een krachtsgod tot behoud voor een ieder die gelooft. Eerst voor de Jood, maar ook voor de Griek. Onze heiland, mijn geliefden, heeft ons gekocht met zijn bloed dat gevloeid heeft op Golgotha. Daardoor zijn we verzekerd van een plaats in de hemel. Indien, dat is wel een voorwaarde. Wij geloven in zijn geboorte, lijden, sterven en opstanding. Mijn geliefde broers en zusters, maar de discipelen waren heel erg nieuwsgierig wanneer de meester zou komen. Ze waren heel erg nieuwsgierig. En ik verwijs u naar Mattheüs 24, vers 3 tot 14. Mattheüs 24, vers 3 tot 14. Toen hij op de Olijfberg gezeten was, kwamen zijn discipelen alleen tot hem. Alleen. De discipelen kwamen alleen tot hem, omdat ze haar fijn wilden weten van de meester, wanneer hij terug zou komen. Jezus had een druk bestaan. Hè? En wanneer Jezus bezig was om het evangelie te verkondigen, was er altijd een hele grote schare die met hem meetrok, samen met zijn discipelen. Dus hadden ze niet echt genoeg tijd om met elkaar te praten. Maar Matthäus zegt van, ze kwamen alleen. Alleen met de meester. En ze vroegen, zeg eens wanneer zal het einde geschieden? En wat is het teken van uw komst en de voleinding der wereld? En Jezus antwoordde in vers 4. Zie toe dat niemand u verleiden. Want velen zullen komen onder mijn naam en zeggen, ik ben de Christus. En zullen velen verleiden. Ook zult gij horen van oorlogen en geruchten van oorlogen. Zie toe, wees niet verontrust. Want dat moet geschieden. Maar het einde is er nog niet. Want volk zal opstaan tegen volk en koninkrijk tegen koninkrijk. En er zullen hier en daar hongersnoden en aardbevingen zijn. Doch, dat alles is het begin der ween. Dan zullen zij u overleven aan verdrukkingen. En zullen u doden. En gij zult door alle volken gehaat worden om mijn naam. En dan zullen velen ten val komen. En zij zullen elkaar overleveren en elkaar haten. En vele valse profeten zullen opstaan. En velen zullen zij verleiden. En omdat de wetsverachting toeneemt, zal de liefde van de mens verkillen. Vers 13. Maar wie volhardt tot het einde, die zal behouden worden. En vers 14 zegt. En dit evangelie van het koninkrijk zal in de hele wereld verkondigd worden. Tot getuigenis van alle volken. En dan zal het einde gekomen zijn. We kunnen een heel groot amen zeggen. En dit evangelie van het koninkrijk zal in de hele wereld gepredikt worden tot een getuigenis van alle volken. En dan zal het einde zijn. Maar in Mattheüs 28, vers 19 geeft Jezus ons een duidelijke opdracht. Jezus zegt aan ons, ga dan heen en maak al de volken tot mijn discipelen en doop hen in de naam des Vaders en des Zoon en des Heilige Geestes en leert hen onderhouden
al wat ik u bevolen heb. En zie, ik ben met u al de dagen tot aan de voleinding der wereld. Mijn geliefde broers en zusters, wij staan niet met lege handen, hè? Want God heeft ons autoriteit gegeven. In Mattheüs 18, vers 18. Mattheüs zegt daar, voorwaar ik zeg u, al wat gij op aarde bindt, zal gebonden zijn in de hemel. En al wat gij op aarde ontbindt, zal ontbonden zijn in de hemel. Onze strijdplan, mijn geliefde broers en zusters, is opgetekend in Efeze 6, vers 12 tot en met 19. Want we hebben een strijdplan nodig, toch? En Paulus bereidt ons eigenlijk voor op dit strijdplan. Paulus zegt van, want we hebben niet te worstelen tegen bloed en vlees, maar tegen de overheden, tegen de machten, tegen de wereldbeheersers deze duisternis, tegen de boze geesten in de hemelse gewesten. Nou, het zijn heftige woorden, hè? Wat Paulus hier zegt. Wanneer we vandaag hier vol van de Heilige Geest vertrekken naar het leven van elke dag, is het nog niet voorbij. We zullen beproefd worden. De Satan zal, wanneer u en ik het voornemen heeft om Jezus te volgen, zijn boze engelen op ons afsturen. En als wij het strijdplan niet hebben, zullen wij niet stand kunnen houden. Omdat wij niets te maken hebben met vlees en bloed. Maar we hebben te maken met boze geesten waar Satan zelf ons aan zal vallen. En broers en zusters, dat is juist bedoeld om het laatste evangelieboodschap niet te kunnen verkondigen. Vandaar dat Paulus in Efeze 6, vers 12, vers 19 ons op heeft voorbereid. Broers en zusters, ik ben bijna aan het einde van mijn preek. Weet u, maar we moeten even stilstaan in de tijd waarin wij nu wonen. Of beter gezegd, de tijd waarin wij nu leven. Weet u, de wetenschappers hebben gezegd, of in feite hebben geanalyseerd dat onze planeet de aarde op code rood is. En weet je wat code rood betekent? Het is bijna het einde van de aarde. Weet u, het loopt hartstikke fout met ons planeet. En ze vertellen dat het leven hier op aarde, als de mens niet oppast, zal verdwijnen. En we kunnen het zien, mijn geliefde, aan de zeespiegelstijging, de uitstoot van broeikasgassen, de stijging van de wereldtemperatuur. Volgens dezezelfde wetenschapper is het ongeveer 2%. Bosbranden en overstromingen die ten gevolge van de temperatuurstijging ontstaan. Verwoestende orkanen. Bijvoorbeeld in de Verenigde Staten hebben we regelmatig de tornado's. Verwoestende aardbevingen. In Turkije en Syrië zijn er tientallen duizenden mensen omgekomen. De oorlog in Oekraïne, mijn geliefde. We kijken ernaar en het leven gaat gewoon door. Niet waar? Maar
Deze oorlog is een oorlog dat de wereld doet beseffen dat er atoombommen gebruikt kunnen worden. Zo ernstig is het. Maar, net wat ik zo net gezegd heb, wij strijden met duistere krachten. En die duistere krachten, die werken heel goed sussend in het geweten van ons als christenen. Terwijl de wereld het heeft over het vergaan van de aarde, leidt deze wetenschappers ons af van de wederkomst van onze Heer Jezus Christus. Die wederkomst waarvoor zijn discipelen hun leven met de dood hebben betaald om het evangelie te verkondigen. Wat doet u en ik vandaag voor het evangelie van Jezus Christus? Hoe gaan wij vandaag, u en ik, met de opdracht die Jezus Christus gegeven heeft? Hebben we liefde onder elkaar? Zijn we verdrietig als er iets met een broer of een zuster plaatsvindt? Of zijn we blij? Om te zeggen van, zie je, het is Gods straf. Maar, mijn geliefde broers en zusters, in 1 Thessalonicenzen 4, vers 15 en 17. En in Handelingen 1, vers 8 tot en met 11 wordt ons verteld dat deze wereld niet vergaat. Op grond van wat de wetenschappers gezegd hebben. Deze Jezus, zeiden die 2 engelen, die gij ten hemel ziet opvaren, zal op dezelfde wijze terugkeren, om ons mee te nemen naar zijn vaders huis. En Johannes zegt in Openbaring 21, vers 1 tot en met 5. En ik zag een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Want de eerste hemel en de eerste aarde waren voorbij gegaan. En de zee was er niet meer. En ik zag een heilige stad, een nieuwe Jeruzalem, nederdalen uit de hemel. Van God getooid als een bruid. Die voor een man versierd is. En ik hoorde een luide stem zeggen. Zie, de tent van God is bij de mensen. En hij zal bij hen wonen. En zij zullen zijn volk zijn. En God zelf zal bij hen zijn. En hij zal alle tranen van hun ogen afwissen. En de dood zal er niet meer zijn. Nog rouw, nog geklag, nog moeite zal er meer zijn. Want de eerste dingen zijn voorbij gegaan. Kunt u dat voorstellen? De dood zal er niet meer zijn. We zullen niet meer hoeven te huilen omdat onze geliefden ten grave worden gedragen. Er zullen geen tranen meer zijn. Verlangt u niet op de dag dat Jezus Christus terugkomt om ons te bevrijden van deze ellendige wereld? Wilt u dat niet graag, mijn geliefde broers en zusters? Ja, dat wilt u niet, want u zegt je amen. Ik heb genoeg van deze aarde. Ik heb genoeg van dit leven. Het is het ergste wat we hier op deze aarde kunnen meemaken. En vandaar dat wij de oproep van Jezus Christus mogen en moeten volgen. Aan het einde van mijn preek wil ik u verwijzen naar wat Paulus aan zijn leerling Timotheus zei in 2 Timotheus 7, vers 8.
Paulus zei aan het einde van zijn leven, mijn geliefde, nadat Paulus alles gedaan had om het evangelie van Jezus Christus te verkondigen aan de heidenen, zei Paulus aan Timotheus, ik heb de goede strijd gestreden. Ik heb mijn loop ten einde gebracht. Ik heb het geloof in Jezus behouden. Heeft u dat stukje daar begrepen, mijn geliefde broers en zusters? Moeilijk. We worden achtervolgd door zelf mensen waarvan we houden. We worden soms achtervolgd zelf in de kerk. We zeggen soms van ja, ik ga niet meer naar de kerk. Ik kost nog daarbij bong. Ja toch? Nantahasi redashi. Zeg ik het goed? U moet me corrigeren, hè? U moet me corrigeren, weet u? Ja, heb ik het goed gezegd? Goed. Minutabay misa mas. Nunca mas. Kosta hasi problemen. Maar Paulus zegt, ik heb het geloof in Jezus behouden, broers en zusters. Wanneer wij het geloof in Jezus behouden, hebben we de goede strijd gestreden. En dan, zegt Paulus in vers 8, als wij voor de broeder of zuster die in de kerk is, bidden, ondanks het feit dat hij of zij ons pijn doet, zegt Paulus, voorts in vers 8, hè? 2 Timotheus 7, 2 Timotheus 7, tot en met 8, we gaan verder. Voorts ligt voor mij gereed de krans der rechtvaardigheid, welke te dien dagen de Heere, de rechtvaardige rechter, mij zal geven. Toch niet alleen maar mij, maar ook allen die zijn verschijning hebben lief gehad. Is toch mooi? Ja toch? Is toch prachtig? Dat wanneer wij het geloof in Jezus behouden, wanneer wij standvastig houden aan de belofte wat Jezus Christus gegeven heeft aan zijn discipelen. In Johannes 13 vers 33 tot 35. Dan zullen wij uiteindelijk de liefde van Jezus Christus ervaren. Dan zal de dood slechts een tussenstation zijn om onze heiland te ontmoeten. Aan het einde van deze dienst wil ik u allen vragen om op te staan, om het gebed met elkaar op te zeggen wat Jezus Christus zijn discipelen geleerd heeft. En dat is het Onze Vader. Jezus heeft dit gebed gegeven in Mattheüs 6, vers 9 tot en met 14 aan zijn discipelen. En met het opstaan en opzeggen van dit gebed, of lezen van dit gebed, geven wij tegelijkertijd ook een belofte aan de Meester. Dat we zijn evangelie zullen uitdragen totdat hij terugkomt. Dus u gaat nu opstaan. Ik wil u beleefd vragen om nu op te staan. En dat we met dit gebed aan onze Heer Jezus Christus een gelofte geven. We zeggen het allemaal in onze eigen taal. Papiament, Grieks, Surinaams, Nederlands. Het Onze Vader. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden onze dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want uw is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in de eeuwigheid.
Amen. Mag weer gaan zitten. Nós te llama Dios danke para el mensaje tan claro presentar para nós a ver dia, hermano. Que Deus pode ajudar nós para nós porque da ancrar de fé e guarda riba Senhor sua venida maneira nos brother avisa. Romana, nesse momento não aqui, nós lo vai escutar na cantica especial. Nós Romana Roosevelt lo vai trazer especial para nós. Ah, ok. Ok, sim. Com brother seu nome, tá? Brother Macai, tu vai trazer especial para nós. Lá nós põe atenção. Feliz tarde. Alabanza, African Tea, como vai tres delante, nós pomire. De nos Bible lang, de 2 Samuel 9. David llamó a Siba y le preguntó: ¿hay alguien en la casa de Saúl que yo pueda ayudar? Recordando el impacto que yo hizo con mi amigo Jonathan, quiero ser misericordia, orando su amistad. Siba respondió: existe una señor, habítelo de bar, tierra de tristeza y dolor, donde reina la maldad, la miseria es realidad. Es un tierra sin sueño, Señor, un lugar de pavor. David pregunta a Siba: habla más de este hombre, por favor, dígame ya su nombre. Señor, se llama Mefiboset, mas aún no puede andar. Es inválido, Señor, no se puede ni arrastrar, mandar llamar a este hombre, con él yo quiero hablar. Diga Mefiboset, el rey mandó llamar. Mirándose a los ojos le dice: sí, todo lo que tuyo te devolveré. Voy a restituir lo que la vida te robó.
último la casa de Saúl. Ya no será más aquel, aunque nadie da valor. Vas a vivir en la casa del rey, vas a comer en la mesa del rey, vas a vestir las ropas del rey, vas a sentarte al lado del rey. La miseria nunca más conocerá, una diosa lo de dar tú vas a dar, tu vida nunca más será igual. El rey mandó a llamar. Lo que era tuyo te volveré, voy a restituir lo que la vida te robó. Último la casa de Saúl, ya no será más aquel, aunque nadie da valor. Vas a vivir en la casa del rey, vas a comer en la mesa del rey, vas a vestir las ropas del rey, vas a sentarte al lado del rey. La miseria nunca más conocerá, una Dios se lo de dar tú vas a dar, tu vida nunca más será igual. El rey mandó a llamar. El rey mandó a llamar. El rey mandó a llamar. Amén. Gloria al Señor. Deus bendiga nosso irmão, Macai, pai bonita especial. Nesse momento, nós aqui, nós chamamos diácono não delante, assim nós por passar a recolher diezmo e ofrenda. Según que ofrenda está guardando recoger, nos lo va cantando, está más bendicionada para Duna y para recibir. Está más bendicionada para Duna y recibir. Sombra gracia, habita guardo demostrar, dormido diezmo ofrenda, una turbo amor, na Señor. Está más bendicionada para Duna, recibir. Recebo ofrenda de amor, a sombra gracia, habita guardo demostrar, dormido diezmo ofrenda, una turbo amor, Señor. We willen broeder Roosevelt vragen om het gebed voor ons uit te spreken. Kunt u opstaan voor het gebed? Terwijl met matige Vader in de hemel zijt,
schepper van hemel en aarde. We zeggen u dank, o Heer, dat gij vandaag met uw Heilige Geest aanwezig was. We zeggen u dank, o Heer, dat gij ons geraakt hebt. We zeggen u dank, Vader, voor die boodschap dat gij spoedig terugkomt. We zeggen u dank voor de collecten die zijn opgehaald. Om dit evangelie boodschap te verspoedigen. We vragen u een zegening voor zij die gegeven hebben en zij die niet konden geven. We vragen u, Heer, om met ons te zijn als kinderen, o Heer, omdat wij niet te strijden hebben tegen normale krachten, maar we moeten het opnemen, o Heer, tegen boze krachten in de hemelse gewesten. We vragen u, o Heer, dat gij met ons zijt, dat gij onze hart geeft van liefde. U weet het, o Heer, het gaat soms niet als hoe gij dat wilt. Soms maken wij u verdrietig. Soms zijn we liefdeloos tegen elkaar. Maar help ons, o Heer, dat wij uw opdracht in Johannes 13, vers 33 tot 35 mogen aanvaarden. En dat we liefde mogen tonen voor elkaar. Zodat we ieder die naar ons kijkt mogen zien dat we kinderen van u zijn. Kom spoedig, Heer Jezus. Kom spoedig, omdat we het niet meer hier aan kunnen in deze wereld. Maar terwijl wij wachten, vragen wij u te zijn met de bedroefden van geest, de zwakkeren van hart, zij die problemen hebben, o Heer. Zij die kampen met sociaal-maatschappelijke problemen. Strek uw hand uit deze ochtend, o Heer, en raak aan ieder van ons waar we ook staan of zitten. Geef ons vooral vrede in ons hart, zodat wij het leven mogen uitleven totdat gij komt. En mogen wij op een of andere wijze niet aanwezig mogen zijn wanneer u verschijnt op de wolken des hemels, willen wij u vragen dat wij elke dag voorbereid mogen zijn voor het moment dat wij niet meer op deze aarde mogen zijn. En dat we rentmeesterschap mogen zijn, reismeesterschap mogen zijn in onze financiën en in ons geestelijke leven. Zij met deze kerk refugie, o Heer, zij met de leiders. Geef een Vader kracht, macht, wijsheid, zodat zij in staat mogen zijn om uw kudde te leiden. Zodat ze de boodschap mogen verkondigen in Den Haag en omstreken. Zodat zielen mogen gewonnen worden voor uw eeuwig koninkrijk. Als we veel gevraagd hebben, Vader, vragen wij u dat gij dat weglaat. En schenk ons bij alles wat wij vergeten hebben. Om Jezus wil vragen wij u dit. Amen. E nós chegamos na final de nosso serviço, Aue, e me está querendo que cada um de nós está convencido que Deus, o Espírito Santo, estava junto conosco. Estava junto conosco e com nós adorar. E nós vamos bendicionar, para meio de canto, para meio de tema, para meio de sermão que nós escutamos também. Nós vamos terminar cantando Grande Tabo Fealdade, oh Deus, mi tata. Não tem nenhuma sombra de viracubo. Por compaixão, não te cambia ni falha. Botava e sempre lo queda. Cantica no cheiro.
bofildade. Grandita bofildade. Cada mainta com grande amor. Tudo que me ser. Romanta prover. Oh, sim, grande a bofildade, Senhor. Tu